Het zal de komende dagen maar wezen. Minder koud, dus hegere temperaturen, dus gewoon taaiwaar. Joen hebben we het nog altijd nu sneeuw, matige sneeuw, lichte sneeuw. Oerlijst het terug, kans op glijden, een waarschuwing voor het verkeer en soms min zicht. Maar een wind uit het zuiden en het zuidoosten en die is matig en vrij krachtig. Dan terug naar vannacht. Eerst nog sneeuw, later oergeend in Rijn en lichte Rijn. En later vannacht ik alles kans op mist. Temperaturen vannacht, ik denk zo om het bij de 1 of de 2 graden heen. Misschien nog een graadje leger in het oosten en het zuidoosten van de provincie. Verder hebben we vannacht nog altijd nog een zuidelijke wind en die is matig en vrij krachtig. We zetten terug naar morgen. Morgen wordt een dag met een kil karakter. 3 of 4 graden. Mist, bewolking. En in de maand misschien hier en daar nog een liets beetje ruim. Maar die mist is ik alweer een waarschuwing wurg. En verder de wind uit het zuidoosten waai. En die zal matig of zwak wezen. In de joentijd, in de nacht naar vrijdag, ik al bij mist of dichte mist en dan zetten we terug naar het fruitje. Wel, op vrijdag, ik weer kans op mist, bewolking en een temperatuur om en bij de zon of de 8 graden heen. Maar dat geldt ik van sneeuw en sneeuw. Sneeuw nog petiten ruim en sneeuw wordt weer een droge dag en dan kunnen de zinnen er ik weer wat meer terugkomen. De wind gaat om naar het noordwesten. Nou ja, de winter lijkt het voorbij te wezen. Joen en vannacht nog rekening houden met glijdens en de kans op sneeuw. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.